Wij zijn vandaag bij de plekken waar het al een week lekker gevroren heeft. Dus we gaan eens kijken hoe het gaat met de schaatsers op het ijs. Hoi, ik ben Fedde. Is het ijs al dik genoeg om hier te schaatsen of zijn er ook al een paar wakken? Er zijn wel een paar wakken, maar voor het grootste deel ligt het wel dicht. Anders zou ik niet schaatsen. En kan je nu snel met die harde wind? Heen gaat het super snel, dan hoef ik eigenlijk niet eens kracht te zetten. Terug is het wel een ander verhaal. Hoe lang ben je hier al komen schaatsen? Want het ligt hier nu al een hele week dichtgevroren ongeveer. Dus... Sinds woensdag, dus dat is 4 dagen. En vind je het leuk om te doen? Ja, ik vind het wel leuk. Ja, ik ben Doutzen en ik kom hier ook schaatsen. Ik ben Maida en ik kom hier ook schaatsen. En wat vinden jullie nou precies zo leuk om hier te schaatsen? Ja, nou gewoon, je kan gewoon lekker snel gaan en zo. Ja, je kan een beetje rondschaatsen en zo. En hebben jullie dit al vaker gedaan of is dit jullie eerste keer? Nee, we hebben het wel vaker gedaan. Ik heb het ook al vaker gedaan. En was het ook op natuurijs of was dat in de schaatsbaan van Sluis of waar is het anders? Ja, nou soms een keer de sluis en soms ook een keer op natuurreis. Ligt eraan. Ja, een paar keer op natuurreis en ook een paar keer op gewoon ijs. Ik ben Lisa en ik kom hier schaatsen. Ik ben Lotte en ik kom hier ook schaatsen. En zijn jullie blij om hier te kunnen schaatsen? Ja. Ja. En wat vinden jullie er nou precies zo leuk aan? Ja, eigenlijk vind ik het gewoon leuk. Ik weet ook niet waar ik er leuk aan vind. Ik weet ook niet wat ik er heel leuk aan vind. Maar het is wel heel leuk, hè? Ja. En hoe lang zijn jullie hier nu al? Ja, ongeveer vanaf 1 uur. Ik ook ongeveer vanaf 1 uur. En hebben jullie ook nog op andere plekken geschaatst of alleen nog maar hier zo? We hebben ook wel op andere plekken geschaatst de vorige paar dagen. Maar nu zijn we... En waar precies? Ergens in Breskens. Ergens in Breskens. Ja. En was het dan net zo dik als hier zo het ijs? Dan was het water sowieso iets dunner, maar dan was het wel goed bevroren. Ja, ik ben Sylvan en dan kom hier een gezellig rondje schaatsen. En ik ben Joanna en ik kom hier ook gezellig schaatsen. Het is eigenlijk wel leuk dat je nu weer eens kan schaatsen. Het is een paar jaar geleden dat het eigenlijk zo hard heeft gevroren. En dan moet je er eigenlijk gelijk van genieten, hè? We zijn ook al ergens anders geweest schaatsen. Bijvoorbeeld bij de waterduinen. En was het dan net zo dik als hier? Nee, hier was het wel dikker. En waren er dan veel wakken of viel dat wel mee? Dat viel wel mee. Ja, dat... En hebben jullie al vaak geschaatst op natuurijs? Ja, wel al een paar keer, een paar jaar geleden alles.
En dan gisteren bij de waterdun dan. En dan ook eergisteren nog op de blik. Dat was ook wel gezellig. En je ziet heel veel bekende mensen nu dus. En hebben jullie hier veel last van de wind? De wind, het valt eigenlijk op zich nog wel mee als je echt aan het schaatsen bent. Ik heb het nu op zich wel warm. Gisteren was het wel iets kouder. Maar dan, het valt op zich wel mee als je een beetje schaatst. Een nieuwe beelden maken voor vandaag. Ik ga lekker een rondje schaatsen in Schoondijken.